Goedenavond luisteraars, we zijn wederom in de studio. Met wij bedoel ik Lothar Biervliet en mijn persoon Gerlinda Leidsman. En we hebben vandaag bij ons mevrouw Ina van Windhupsel. Mevrouw Ina, u mag zich voorstellen. Ik ben Ina van Windhupsel. Kunt u ons vertellen waar u geboren bent? Ik ben geboren op 10 februari 1937 te Paramaribo, Suriname. En waar bent u opgegroeid? Ik ben in de stad opgegroeid, Gemeenelandsweg, omgeving Gemeenelandsweg, in Wanikastraat. Hebt u kinderen? Ik heb er 8 kinderen, waarvan 1 is overleden en nu heb ik er 7. Jongens, meisjes? Meisjes heb ik er 2 en jongens heb ik er 5. Waar bent u naar school gegaan, mevrouw? Ik ben op school geweest op de lagere school. Van de lagere school naar de... van de lagere school naar de ILO-school. En van de ILO-school naar de MILO. Tweede, derde klasse moest ik afzwaaien. Wegens omstandigheden in huis. Ja. Waar bent u naartoe afgezwaaid? Ben ik gaan werken. Waar hebt u toen gewerkt? Ik zat eerst in de verpleging, LPI heb ik, dat was mijn eerste werkplaats. En daarna zat ik bij de politie. En van de politie, toen ik trouwde, ben ik een maatschappelijk werkster geworden. Oké. Dus u hebt bij LPI gewerkt en daarna bij de politie als maatschappelijk werkster? Eerst in de verpleging. Eerst in de verpleging, oké. En dan bij de politie. En van de politie maatschappelijk werkster. Goed, hoe oud was u toen u in de verpleging ging? Ik was ongeveer, denk ik, 21 jaar hoor. 21 moet het zijn, ja. 21. En u bent in de verpleging begonnen. Jawel. Hoe bent u naar binnen gegaan? Je moest gewoon solliciteren. En als je hebt gesolliciteerd, dan word je opgeroepen. Als je bent opgeroepen, dan weet je, als men je aanneemt, dan ben je aangenomen. En dan zegt men je zo en datum kom je binnen. Dat was alles. Oké. En je moest de opleiding eerst volgen? Ja, maar in de verpleging, als je werkte, dan volgde je opleiding. Zo was het vroeger. Terwijl je werkt, dan volg je de opleiding. Oké, terwijl je werkt, volg je opleiding. Ja. Goed. En dan, welk ziekenhuis was het toen? LPI was het LPI. vroeger. Oh, Nou is het psychiatrische inrichting. inrichting. Onder leiding van dokter Spong heb ik gewerkt als directeur. Oké. Kent u nog enkele collega's misschien die samen met u in de opleiding hebben gezeten? Ik ken broeder Seymanson. Ja. Ik heb samen met hem gewerkt. Ik ken zuster en de meeste zijn al overleden hoor. Ik ken wie ken ik nog meer? Ik denk een dame Latour was er nog. En ik ken bijna niet meer hoor. Ze zijn bijna de meeste niet meer. Toen begon u te werken in LPI. Jawel. U bent begonnen eerst op de zaal, zoals men het zegt, of niet nou? Ja. Ja, je begint te werken op de zaal. Je wordt, Ja. ja, men voegt je toe aan een zuster die al daar werkte. En die gaat je leren hoe je moet werken, wat je moet doen. Ja. En als middag zingen we op les. Maar je deed ook de nachtdienst en middagdienst, alles. En 's middags zing je op les. Oké. Goed. Ja, hard gewerkt. Ik kan zeggen hoe lang de opleiding geduurd heeft. Wat zegt u? Hoe lang de opleiding duurde? De opleiding duurde destijds 3 jaar volgens mij hoor. Jaren. Ja, ik ben niet gebleven hoor. Dus nadat u geslaagd bent, of u was niet geslaagd, Ik bent was u nog weg- niet geslaagd, ben ik overkant de politie. Goed, oké. Goed, dan was u, hoe oud was u dan toen bij de politie? 21, denk ik. Ik heb niet te lang gewerkt bij LP hoor. LPI, oké. In de psychiatrische inrichting. Ik ben gaan werken, denk ik. Ik weet niet welke jaartal meer, maar ik heb daar gewerkt, denk ik 3 jaar hoor. En toen ben ik overgezwaaid naar de politie. Met de politie. Oké, Ja. u heeft gesolliciteerd dan bij de politie. Je solliciteert bij de politie. En als je hebt gesolliciteerd, gaat het niet zomaar hoor. Men kwam eerst buurtonderzoek doen. Ja. Dan werd je opgeroepen. En dan ga je de opleiding volgen. En het was een taaie opleiding hoor. Ja. Welke buurt woonde u toen? Ik woonde toen dicht bij de Rustenvredestraat en de Pontewerfstraat. Dus de Pontewerfstraat.
Goed, en maar uw ouders wisten wel dat je had gesolliciteerd. Ja, En, maar mijn moeder liet me vrij. Wat ik wil, mag ik doen. Alleen moet ik ze respecteren. ja. Oké, u heeft gesolliciteerd bij de politie. En u heeft de opleiding gedraaid. U bent geslaagd. Ja. En dan moest u gaan werken. Dan werk je ook bij de politie. Die deed alle nachtdiensten, alles. En terwijl je daar alles moest doen, leerde je ook hoe je proces, vooral procesverbaal, moet je leren goed maken. En als toen wij vrij waren, dan gingen we bij de afdeling, ik vergeet hoe ze die afdeling noemen hoor, waar die mensen procesverbaal maken enzovoort. Ja, dan gingen we daar op de afdeling om te leren. Nou wil men niet leren, maar het was goed om te leren. Want alles wat ik heb geleerd, ben ik God dankbaar. Goed. De politie. Welke uniform? Kunt u nog hier wie de Bruine was? uniform hadden we, Kunt u nog bruin. Dat was in welke jaren? Kunt u nog welk jaar dat was? Zie je hoe oud ik ben ook bezig. Ja. Bruine uniform was het Ja. destijds. Kent u misschien met enkele collega's nog waarmee u bij de politie was? In uw lichting, zoals we dat zeggen. Niet, nou? Nee, het was lang terug, dus we kunnen, ja. Ik kende wel, maar het is me even ontgaan, die namen hoor. Maar goed, nee, dan gaan we verder. U bent bij de politie, u heeft gewerkt. Kunt u nog werken uit welke afdelingen? Ik heb meer gewerkt bij de jeugdpolitie. Het was niet hoe het nu is, vroeger was het anders. Ja. Jeugdafdeling was onder leiding. Je had de hoofd van de dienst en daarna heb je de inspecteur van politie. Ja. Dus alles wat je maakte op je afdeling had je hoofd en daarna gaat jouw procesverbaal naar de inspecteur om te kijken hoe je procesverbaal hebt gemaakt. Want destijds moest je veel leren hoor. Ja. Soms liet ik me, als ik vrij was, ging ik altijd op de afdeling om te leren. Het is altijd leren. Bij de politie moet je altijd blijven leren, blijven lezen, leren en kijken hoe dingen toegaan. Die mensen van die willen niet leren en kijken, maar het was wel prettig om te leren. Ja. Eén streep. Ik heb geen streepbaard, ik moest afzwaaien, ik moest trouwen niet. Oh, oké, dus u heeft geen streep, daar bent u gaan trouwen dus. Ik ben getrouwd en Ja. vroeger, heel vroeger, mocht je niet meer in de dienst blijven. Want toen ik trouwde, zei mijn man tegen me, maar hoe kan ik doen s'avonds met kinderen en dergelijke dingen. Ja. Hè? Toen heb ik een paar kinderen gekregen en toen later heb ik gesolliciteerd. Ben ik overgegaan naar de handel en industrie was het destijds. Ja. En ik ben daar gaan studeren als maatschappelijk werkster. Die opleiding volgde je bij sociale zaken. Maar het was ook een heel goede opleiding die je volgde daar. Oké. Dus een handel en industrie. Ja. Daar heeft u daar gewerkt. Jawel. Hoe moet ik zeggen, hoe bent u begonnen? Bij handel en bij administratieve kracht? Nee, niet dat administratieve kracht. Toen ik daar heb gesolliciteerd, dan had je daar meneer Uiterlo. En toen, ik weet niet wat er eigenlijk aan de hand achter maar ik ben op de afdeling maatschappelijk werkster, daar heeft men me genomen, omdat ik in de politiedienst was en de verpleging heeft men me misschien genomen om op die afdeling te zetten. En dan moest je ook veel leren, dan moest je op les gaan. Je bent aan het werk en je gaat op les. En toen ik slaagde, ik ben vergeten hoe die heer weet, hoe die mensen heten die opleiding gaven hoor. Maar die opleidingen waren goed, je leert veel en zo leer je ook om met mensen om te gaan. Kunt u enkele momenten roepen als maatschappelijke werkster, wat u allemaal heeft meegemaakt? Als maatschappelijk werkster, ik wil een voorbeeld geven. Hoor. Ja. Iemand is ziek. Je bent thuis ziek en dan krijg ik misschien de beurt om de persoon te gaan bezoeken. En als ik bij de persoon aankom, dan maak ik een rapport op. En als ik mijn rapport heb opgemaakt, en dan stuur ik dat door aan mijn afdelingshoofd. Als mevrouw Tappenseur was een heel goede vrouw. Je kon heel veel van haar leren. Ze is nog in het leven. En dan gaat zij kijken, want sommige mensen blijven gewoon thuis. Maar die man was echt ziek. Dus dat zo iemand niet met ontslag gaat, dan maak je een rapport op. Je hebt zijn toestand gezien en alles. Als je ziet dat er problemen zijn in huis, dan maak je ook een rapport op. Je rapporteert dat aan mijn diensthoofd, de leidinggevende. En dan gaat zij
laten kijken wat ze verder moet doen. Oké. Ik heb ook moeilijke jongens gehad bij de scheepvaartdienst, maar ze hielden toch van mij. Want ik bedoel, als iemand helemaal op een Marienburg woont, want je weet, je kon niet een huis zomaar vinden. En je komt aan het werk, je bent eventjes te laat. Dan ga ik niet zeggen dat je met ontslag moet gaan. Ik vind de persoon doet zijn best om toch aan het werk te komen. En daarom de moeilijkste jongens hiervan, want ik heb ze altijd bijgestaan in alles. En ik zei ze altijd, je moet me nooit een leugen vertellen hoor. Vertel me precies waarom je laat komt. Of vertel me precies wat met je is gebeurd. En dan vonden ze dat leuk. En dan ga ik met ze praten en dan gaan we een rapport maken enzovoort. Oké. Dat zijn dus eigenlijk enkele zaken die u heeft meegemaakt bij Ja, het als was mooi maatschappelijk werk, werkster. hoor. Ja. Ja. En u heeft daar gewerkt totdat u met pensioen ging. Ja, tot mijn pensioen. Dus u heeft, Ik vond het werk daar mooi. Ja. En toen ik weg was, na een jaar heeft de minister me weer laten roepen. Dat was de Japanse minister. Hij heeft gezegd, kom terug. Kom terug op de afdeling, kom me helpen. Om die afdeling weer op te zetten. Maar daar ben ik niet gegaan hoor. Ik koos voor mijn kinderen. Ja. Want ze moesten studeren enzovoort. Dus ik koos voor mijn kinderen. Ik heb prettig gewerkt. Overal waar ik heb gewerkt, heb ik prettig gewerkt. Ik heb geen probleem. Maar u was niet alleen als maatschappelijk werkster? Nee, niet alleen. We waren met z'n. Eerst toen het begon, was het mevrouw Tappenseur. Ik had de naam noemen, want ze was een heel goede vrouw. Mevrouw Tappenseur en ik zijn de afdeling begonnen. Ja. En daarna kwam mevrouw Smit, die dame is overleden, en nog 2 anderen bij. En daarna liet mevrouw Tappenseur het werk. En had je andere mensen die het anders hebben gedaan, meerdere mensen. Ja, ja. Mevrouw Wind. Van der Wind. Oh, Van der Wind. Van de wind. Van Wind. Van Wind. Sorry. En daar heeft u maar als maatschappelijk werkster heeft u wel promotie gemaakt? Of Ja, je kreeg toen na zo'n tijd, na zo'n bepaalde Periode. hoe je werkt, Ja, ja. bepaalde een periode, misschien een jaar of 2 of zo, dan kijk mijn diensthoofd, die gaat je voordragen. Ja. Dat je goed werkt, je bent op tijd. Tegenwoordig gaan die mensen gewoon te krijgen wat. Maar vroeger was het niet zo. Iedereen op de afdeling waar ik was, als maatschappelijk werkster, iedereen van het ministerie had daar een dossier. Weet je, om te kijken hoe de persoon werkt, hoe je was. En zo werd je vroeger beoordeeld. Maar nu is het andere tijd. Oké. Mevrouw Van Wind, hoeveel verdiende u toen? Ik verdien. Ik ben begonnen met 3 zoveel. Maar Drie toen was het zo. gulden, toch? Maar ja, Ja, toch? Het was gulden toen, toch? gulden, ja. Ja. 3 zoveel. En daarna klim je op. 300 gulden. Ja, maar je kon toch iets doen. En die man werkte ook, hij was in het onderwijs. Dus je kon toch een beetje ronduit komen. Oké. Weet je? Dat was een andere tijd, hè. Onze gulden had wel waarde. Ja. Oké, Maar oké. het was fijn. Het was fijn. En hebt u als maatschappelijk werkster enigszins moeten inspelen in de situatie van een kind van u bijvoorbeeld? Met Gods genade niet, hoor. No? Ik heb geen moeilijkheden gehad, want ik was een vrouw. Voordat ik 's morgens aan het werk ging, 3:30 stond ik op al om te koken voor mijn kinderen. Dus als je van school komt, eten, thuis blijven tot wanneer papa of mama is gekomen. En dat deden ze wel. Oké. Oh, dus ik had dat probleem had ik niet. En weet je, met de buren was het vroeger anders dan nu. Wat was zo anders eraan? Hè? Toen en nu? Wat was De zo buren, anders? iedereen had respect voor elkaar. Maar nu niet meer. Respect is weg. De jeugd wil vrij zijn. Ja. Er is een groot verschil met toen, En hè? ik maakte geen grap met mijn kind. Ik heb nooit gezegd, als iemand me zou zeggen, mijn kind heeft dit gedaan, ik ga nooit zeggen nee. Ik trek nooit partij voor een kind. Ja. Ik ga eerst onderzoek om te kijken. Weet je? En dan zie je zien. Nou ben ik God dankbaar, iedereen is groot geworden. Ik had wel, hij was in Holland, hij was een beetje koppig, hij is terug. Maar ik moet niet joggen.
Hij werkt nou, want ik heb hem flink aangepakt. Oké. Hoeveel kleinkinderen hebt u? Ik heb niet nooit verteld. direct, Nee, hoor. no? Oké. Maar ik denk dat we zien 1, 2, 3, 4, 5, 6, 7. Dan heb ik 8, 9, 10. Ik denk dat 14 kleinkinderen. En ze zijn zeker trots op u. De meeste kinderen zitten in Holland. Ze willen, ik moet daar komen wonen, maar ik hou niet van Holland. Ik hou van Suriname. Holland kan ik daar gaan zitten 6 maanden lang, het is koud. Terwijl ik hier met mijn blote voeten, met mijn gebroken jurk, ik plant een beetje eventjes wat. U plant? Maar niet veel hoor. Een klein ding, een bloemetje zo. Vind ik wel leuk. Ja, oké. Bent u eens gaan wandelen bij ze? Baby. Ik In ben al Nederland bijna bij die 7 kinderen. keer in Holland te gaan. Ik kom niet. Ze hebben me weer geroepen om te komen, want volgend jaar word ik 85 jaar. Mama, kom hier. Maar ik zeg niet, maar met die hele COVID-geschiedenis moeten we Ja. kijken hoe het gaat gaan. Ja, precies. Precies. Ik ben niet zo gul op Nederland. Mevrouw Van der Wit, we gaan even terug. Ja, U ma'am. bent gaan werken bij... toen was het ministerie van Handel en Industrie. Jawel. En u bent daar gaan werken als een maatschappelijk werker. Ja. Toen u bent begonnen, u had de opleiding gevolgd. Je moet de opleiding volgen. Die opleiding volgde bij sociale zaken. Bij het ministerie van Sociale Zaken moest u de Ja, ik opleiding ben volgen. vergeten hoe die man heette. Het was een Hindustaanse meneer die daar de baas was, die ons les gaf. Ik ben vergeten hoor. Meneer Rogers, die overleden is van de IPS, gaf ook les. Meneer, ik ben vergeten die naam. Maar kun je toch zeggen hoe lang de opleiding geduurd had? Die Voor opleiding maatschappij- duurde bijna een jaar hoor. Bijna een jaar, maar het was een pittige opleiding. Ja. En je moest werken en je moest helpen en je moest dit doen. Maar we deden ons best wel hoor. Oké, dan bent u dus dan gaan werken nadat u geslaagd bent als maatschappelijk werker bij het ministerie van Handel en Industrie. Op een gegeven moment dan komt u daar werken. Hoe waren de werktijden? Oh, zoveel werktijd. Dat was 7-3 toch? Ja, 7-3. Ja. In de middaguren. In de middaguren deed u geen extra diensten. Nee, die geen extra diensten. Die geen extra diensten. Dus Bijvoorbeeld als ik thuis was en iemand riep me, want ik kan me nog heugen, een man woonde in de buurt van mij, hij was ziek. En zijn buurvrouw toen zei, mevrouw Van Beent werkt hier, ze woont hier zo enzovoort. En ben ik geweest, die middag moest ik die man direct brengen naar het AZ, niet AZ, RK. Daar werd hij opgenomen. Dus je hebt bepaalde ogenblikken dat je, als men je roept, en als zou die persoon niet iemand zijn van mijn ministerie en ik moet zien dat ik hulp moet geven, dan geef ik wel hulp. Ja. Als je van het werk houdt, ga je altijd die hulp geven, die hulpverlening geven hoor. Want ik hou ervan om met mensen te zijn, mensen te helpen en dergelijke dingen. Soms ga ik ook naar een huis Asiana. Maar nou, lang heb ik het niet gedaan, om mensen te helpen die daar, weet je. En soms ga ik ook naar een staatshospitaal, was anders, om de baby's daar te helpen. alleen de... Die hulpverlening zit in mij. Ja. Oké, dus... Maar na... dus maatschappelijk werker, u gaat IHI, u begint daar te werken. En vaak genoeg waren het mensen van een HI zelf, Ja. die u, dus geen mensen van andere ministeries. Nee, mensen die onder het ministerie van Handel en Industrie vallen. Want Handel en Industrie, je hebt nog geen, je hebt de andere afdeling tegenover een RKZ. Maar die afdeling was ook onder Handel en Industrie. Ik denk TCT moesten dat hoor. Tegenover Ja, volgens mij maar moet ja. die viel ook onder Handel en Industrie, was heel groot hoor. Oké. Heel groot. Je hebt afdelingen op corona, districten overal. Oh, maar u ging niet aan die districten? Mijn baas ging meer hoor. Oké, Mijn diensthoofd. de mensen van de districten kwamen eigenlijk naar de stad voor die begeleiding van u? Nee, mijn baas ging naar zo toe. Oké, en u bleef alleen maar in de stad? Bleef meer in de stad, ja. Zie. Je kan buiten de stad, kan maar niet zo ver. Ja, dus oké. Dus in de stad, 7-3, u begeleidt de mensen als er problemen zijn. Ja, En, pardon, soms moest je ook overwerk doen. Maar dat
had je niet zoveel hoor. Stel je voor, een keertje kan ik me nog heugen, het was de tijd van die militaire tijd toch? En iemand was overleden en ik moest aan het werk gaan. Ik heb gelopen vanaf mijn huis tot naar het ministerie van Handel en Justitie. Alleen om die mensen die daar zaten te helpen. En terug naar huis lopen, want er waren geen bussen. Maar ik wilde die mensen hebben, want iemand was overleden van. Ja. En toen ik thuis was ik back-up, maar ja. Daarom zegent God me ook. Ik ben 84, ik word straks 7. Amen. Maar dus zoals u verteld hebt, dan is het wel zo dat die hulpverlening toen echt gevraagd was, gewild was, gewenst was. Ja hoor, die hulpverlening van toen. Nu hoor ik dat die afdeling er niet meer is. Dat is wel jammer. Maar elk ministerie eigenlijk moet zo'n afdeling hebben, een maatschappelijke afdeling. Maar die moet ook iemand zijn die zwijgplicht kent. Wat de persoon zegt moet voor jezelf zijn. Ik heb zelf eens aan een directeur gezegd, hij is overleden. Als u me iets vraagt over een cliënt, ga je, want dat noemt je de persoon een cliënt, toch? Ga ik u niet zeggen, want het is voor mij. Ja. Want soms is het ook zo dat de directeur je iets zegt dat je niet bevalt op een diensthoofd en dan ga je de directeur direct vertellen. Nee, als de persoon bij jou komt, moet je juist zoeken om het goed te maken met de persoon, met zijn afdelingshoofd. En dat is het prettiger ook. Je hoeft nog niet naar de directeur te gaan. Dus de afdeling een maatschappelijk Dienst is dus wel van belang. Ja, op alle ministeries vind ik hoor. Er kunnen successen geboekt worden met die afdeling. Jawel. Kijk, de verpleging heeft ook zoiets. Hè? Op het terrein van een academische ziekenhuis heb je ook zo'n afdeling, maatschappelijke diensten. Weet je dat? Ja. Ook zo'n afdeling. Toevallig ben ik op de hoogte daarvan. Oké. Mevrouw Wijn, als we nu kijken naar de jonge mensen van nu, dan zien we, we hebben naar u geluisterd, wat er bij u speelt is van liefde voor het werk. Ja. Wat wilt u de jonge mensen nu meegeven? Want als we nu kijken, dan zien we meer dat het gaat om het geld. Eigenlijk speelt er geen liefde meer zoveel een rol. We praten over, vroeger was het een roeping, nou, en nu zegt men van nu is het een beroep. Heeft u misschien iets? Dan ga je zeggen, meneer, ik heb van mijn moeder geleerd, jongs af, en ik vergeet niet wat die oudere mensen me leerden. Want ik hield van om met oudere mensen ook te praten hoor. Als je iets doet, je hebt het werk aangenomen, wat het ook mocht zijn. Als het schoonmaakster, wat het ook mocht zijn, als het tuinman. Doe het werk dan met liefde. Want je hebt het toch al aangenomen. Maar wanneer je dat werk neemt, en dan ga je zonder liefde werken, dan ga je een heleboel dingen praten. Nee, zo werkt het niet. Je hebt ook problemen misschien in een werk, ja. Maar je zal het wel bespreken, maar doe dat werk met liefde. Al mijn werk wat ik heb gedaan, heb ik met liefde gedaan. En ik zie vandaag, ik pluk het goede ervan. Want ik heb mijn kinderen ook geleerd. Ik heb een zoon in Nederland. Ik heb een meisje, allemaal werken hoor. En ik zeg, alles wat je doet, doet met liefde. Anders moet je het werk niet doen. Anders ga je niet prettig werken. Geld is wel alles. Maar voordat je zo begeerig wordt op geld, bid je God ook. En denk ook naar God om je te helpen in je werk en je omstandigheden waarin je bent. Want geld is niet alles op deze wereld. Ik zag zelf bij me. Mijn man was ziek, geld was hier op tafel, maar ik kon het niet nemen. Je was zo erg ziek. Maar geld was daar op tafel, ik kon het niet nemen. He? Dus geld is niet alles. Geld is wel veel. Want geld is wel goed, je moet het verdienen. Want bedoel, ik kreeg in de verpleegingspad 65 gulden LPI. 65 gulden. Oké, ik had veel meer waarde dan nu. Maar het was toch weinig. Wij moesten doen, ik denk 7 dagdiensten hoor. En dan de morgendienst en dan de middagdienst enzovoort. Maar we werkten prettig. Die saamhorigheid was er ook. Jij moet je afdeling prettig maken dat je met liefde kan werken. Dat is alles ook.
Maar geld, over geld. Geld is niet alles. Geld is wel veel, je moet het hebben. Want alles is veranderd, alles is anders geworden. Die mensen moeten meer verdienen. Ja. De bus is ook zo duur en dergelijke dingen. Maar, weet je God, in alles wat je onderneemt, alles wat je doet, hij gaat je leiden. Goed, hij gaat je leiden zoals hij dat mooi gezegd heeft. U heeft dus zoveel jaren gewerkt als maatschappelijk werker? Heb ik daar langer, ietsje langer ja. dan 15 jaar hoor. Ja, langer 15 jaar. Ik denk het wel. Als u nu achteraf kijkt, hoe was het toen u met een pensioen ging bij HI? Hoe heeft men u... Met liefde ben ik weggegaan. Ja. Met liefde. De minister heeft me laten roepen. Hij moet zeggen, vrouw, weet je, gaat met pensioen gaan. Maar niemand die ik iets vraag over jou, hoe je was. Niemand heeft iets van je te zeggen. Ik geef je 2 maanden lang vakantie, dan mag je met pensioen gaan. Dat heeft de minister me cadeau gemaakt. Ik moet dat cadeau gegeven. En toen ik na een jaar weg was, werd ik weer opgeroepen. Maar toen zei ik, nee, ik ga niet meer komen. Let meer op mijn kinderen. Kinderen studeerden een beetje, weet je. Dus ik moet ook thuis zijn om ze die poesten moeten te helpen. Maar ik zit wel in een vereniging, nog in een psychiatrische inrichting, hoor. Maar door die COVID kunnen we niet gaan. Soms gaan we uit met patiënten ook, hoor. Oké. Ja. Ik zit in een clubje. En mijn clubje heet 2000, ik ben vergeten, er moet iets nog voor zijn hoor. 2000. En dit clubje is om meer eruit te gaan met oude mensen. We gaan een beetje eruit, we gaan praten, we zingen, we bidden. Alleen dat we niet zo kunnen blijven. En ik ben daar voorzitter van. Oké, dat is fijn. En, ja. En we Oké, danken oké. God voor onszelf. Oké. Goed, mevrouw Van Wint, wij gaan afsluiten. Een boodschap van uw zijde naar de jongeren. De jongeren wil ik dit zeggen. Gehoorzaamheid aan je ouders. Luister naar ze. Ze willen je altijd een goede richtlijn geven om goed te worden in de maatschappij. Wanneer je moeder tot je praat, wil ze niet zien dat je verkeerd gaat. Probeer het goede van jezelf te maken. Dat je het beste van jezelf kan zien later. Voor jouzelf en je kinderen je later krijgt. Goed, zeg maar dat, een mond vol. Dan gaan we afsluiten. Een fijne avond verder aan de luisteraars. En tot onze volgende programma. Dank u wel.